Jos, hoe frustrerend is het om na zo'n goede eerste helft toch weer met lege handen te staan? Ja, dat is het woord. Heel frustrerend, want de eerste helft speel je zenuwachtig als een ploeg die laatste staat. Of een ploeg zonder zelfvertrouwen of zonder strijd. Alles zat erin, de strijd was goed. Maar ook het voetbal was erg goed verzorgd. Controle was volledig. Ik hoorde het even in de rust van het onweer, daar hadden we wat meer tijd. Gert-Jan van Beek zeggen, Cambuur heeft volledige controle, is heer en meester. Maar dan opeens is het toch 1-0. En dat is extreem frustrerend. Hoe komt het dan dat je hem alsnog verliest? Zijn dat die details? Ja, kijk, als Volendam ergens heel veel punten gepakt heeft, is het wel de combinatie van Eiting met de trap en de goede koppers. En dat zijn wel dingen die verschil maken in voetbal. Want je kan nog zo leuk spelen, een goede tactiek hebben, druk zetten, allemaal mooie dingen. Maar je moet goals maken en tegen goals voorkomen. En daarin zijn zij gewoon beter dan wij. En dat is denk ik het verschil tussen 30 punten en 16 punten. Want kijk de eerste helft terug, dan heb je niet het idee dat wij nu 18e zijn en zij zoveel punten meer hebben. Maar de goals zijn ook heel duidelijk, hoe makkelijk zij kunnen scoren. En we hebben ook onze kansen wel gehad. Vandaag verliezen wij de wedstrijd door twee standaard situaties. Ik moet het nog terugzien hoe hij twee keer zo in kan koppen. Maar dat is wel heel zonde dat we hem zo verliezen. Want in principe spelen we gewoon heel goed, vooral de eerste helft. Zij zakken terug, wij hebben de bal en we komen ook tot kansen die we misschien wat beter uit moeten spelen. Maar ook de tweede helft hebben we wat kopkansen gekregen. Die maak je niet of je hebt het geluk niet aan je zijde. En ja, zij maken met twee standaard situaties twee goals. Jullie wisten wat ze gingen doen, een lastig systeem om te bespelen. Toch hadden jullie het de eerste helft wel onder controle, denk ik, hè? We hadden het onder controle. Ook de tweede helft vond ik natuurlijk naarmate de wedstrijd vorderde, dan krijgen ze meer ruimte. Weet je, dus dan gaan zij wat beter spelen ook en meer in de diepte. Maar dat is normaal. Al moet ik zeggen dat ze daaruit ook niet heel veel kansen hebben gekregen. Wel een paar reddingen van Ruiter, dus dat is goed. Maar we spelen de hele wedstrijd gewoon goed. Maar uiteindelijk gaat het daar niet om. Uiteindelijk moet je scoren. En ja, hoe we dat moeten doen, dat moeten we bekijken weer. Want de kansen die zijn er wel geweest. Maar ja, je moet ze erin schieten. Zo makkelijk is het, denk ik, hè? Het klinkt heel simpel. Het is moeilijk. Doelpunt te maken is het moeilijkste in het voetbal. Ik vond dat we vandaag ook gewoon gevochten hebben. Weet je, Volendam heeft gevochten, wij hebben gevochten. Dus in dat opzicht was het gewoon een gelijkwaardige wedstrijd. Het verschil is de twee standaard situaties. Want het tactisch plan, dat klopte. Je bestreed ze op een goede manier. Wat kun je ze dan verwijten? Eigenlijk bijna niks, denk ik. Nee, in ieder geval niet op inzet of strijd of een plan uitvoeren of taakbewustzijn. Want het is een moeilijk systeem. Daar hebben veel ploegen lastig mee. Deden ze heel goed. Goed in de taak gespeeld, maar ook heel vrij gevoetbald. Overlap, backs het middenveld in, indribbelen, crossfases, overlap. Ik vond het in de eindfase van de aanval dan niet de goede keuze maakte. Maar de eerste helft, de corner bepaalt alles. De corner geeft je weg onnodig, maar nog hoeft hij er toen niet in te gaan. En dan is het logisch denk ik in onze situatie. Je wil het niet, maar wel logisch dat dan zo'n tik keihard aankomt. Zeker juist na een hele goede eerste helft. Dan heb je echt het gevoel met z'n allen, hoe kan dit? Dan nog vond ik de tweede helft goed starten. Gelijk controle, goede kans met een lage voortzet vanaf rechts. En uiteindelijk ga je dan pompen of verzuipen en hopen dat hij nog een keer goed valt. En die 2-0 is misschien extra zuur omdat het weer een corner is. Maar het ging natuurlijk vooral omdat het 1-0 werd en dat heel veel veranderde. Extra irritant is denk ik wel dat twee keer dezelfde is die scoort. Zit dat hem dan in afspraken of hoe gaat zoiets? Ja, het moeilijke is, Mbeumo heeft 6 keer een bal binnengekopt in de spelervatting. Dus dan weet je met z'n allen, dat is een hele gevaarlijke. Maar ze hebben ook Mirani, ze hebben ook Benamar en ze hebben vooral met Eiting een hele goede nemer. Kijk, mandekking is extreem lastig, want dan word je heel snel uitgeblokt. Dus we hebben 3 blokkers op de 16 meterlijn staan, die moeten mensen tegenhouden, die inkomen lopen. Maar een hele goede nemer en een hele goede inloper, dat is lastig. Ik wil net kijken hoe de vraag is, niet heel simpel om een corner te verdedigen. Ja, dan zou er nooit een corner gescoord worden. Maar hoe wij verdedigen is uiteraard niet goed. Het stom is, tweede helft, dan wissel je eigenlijk aanvallend. Hè? Je brengt alle aanvallende krachten erin, maar dan kom je eigenlijk niet meer zoveel voor de goal. Hè? Dat is toch raar hoe dat dan kan. Ja, misschien door de wisselingen, weet je, de posities. Dat kan, maar dat was niet het probleem. Dat was niet het probleem. Daarvoor hebben we al genoeg mogelijkheden gehad om een doelpunt te maken. Is niet gelukt en het is heel zonde om op deze manier. Wat wordt er nu na afloop tegen elkaar gezegd in de kleedkamer? Nou, meer stilte. Omdat, wat moet je nog zeggen? Het is
Het is heel vervelend sowieso verliezen. Op deze manier is verliezen. En zo dicht bij het einde. Weet je, dus je weet wel dat er aan zit te komen. Maar zolang het kan, willen wij doorgaan en willen we vechten. En dat blijven we ook doen. Ja, ik heb ze een compliment gemaakt waar niemand op zit te wachten voor het spel van vooral de eerste helft. Voor het uitvoeren van het plan, voor de inzet, de strijd, de duels. Mogen weer gezet, jongens, ook voor jezelf. Kijk naar Volendam en leer waar voetbal om gaat. Leer je verschil tussen 16 en 30 punten. Zit niet in die mooie opbouw of een inspelpaas of een goede crossbal. Zit in details in de 16. We hebben ook genoeg corners gehad vandaag. Maar hebben we geen gevaar gecreëerd. Ja, één bal van Mimoun Mahir die bijna binnenvalt in één keer. Maar dat verschil tussen hoe hij ze voor krijgt en wij ze voor krijgen, om er iets te noemen. Ja, daar moet je van leren als voetballer. Niet te romantisch zijn, niet te veel. De illusie hebben het alleen maar gaat om mooi voetballen. Leer voor jezelf, voor ons, maar vooral ook voor jezelf, wat voetbal bepaalt. Momenten.